Beginnen in de cloud is heel gemakkelijk. Je neemt de company creditcard, je klikt een paar keer next, finish en je bent good to go. Of niet? Wat met security, wat met compliance, wat met al die andere dingen die er fout kunnen lopen met de manier van werken in de cloud. Jork van den Heuvel, expert van Azure, komt vandaag praten over governance en hoe je dat op een goede manier opzet in de cloud. Welkom Jork. Dag Johan. Welkom in onze Lighthouse. Wat vind je ervan? Super. Ik ben blij dat ik nog eens buiten mag. Ja, bij allemaal. Frisse zeelucht. Ja. En het is nog goed weer ook, hè, ja, inderdaad. Goed weer. Dus, Zeg, Jork, jij werkt voor een cloudbedrijf, AltoG, Arxus, verschillende bedrijven in de Kronos Groep. Jij bent een echte expert. Wat doet zo'n expert de dag van vandaag? Goh, wij zijn een competence center binnen de Kronos Groep, inderdaad. En wij zijn een beetje gespecialiseerd, of wij zijn gespecialiseerd in het brengen van bedrijven naar de cloud. Dus te helpen om die upscaling te doen naar de cloud. Om te gaan differentiëren in de cloud. En we helpen hen daarbij door middel van integratietrajecten naar de cloud of soms aparte consultancy-trajecten en projecten. Ja, dus er zijn heel veel trajecten deze dagen. Hè. Bedrijven die vroeg in dat traject zijn, bedrijven die al later zijn in het traject. Klopt. Governance, wat moet ik daarmee bij voorstellen? Dat is eigenlijk een soort van raamwerk van hoe dat je je organisatie gaat voorbereiden om naar de cloud te migreren. Dat is gebaseerd op een aantal principes die ervoor zorgen dat je eigenlijk op een veilige, consistente manier kunt migreren naar de cloud. Veilig, gaat het dan alleen over security? Nee, dat gaat niet alleen over security. De principes waar dat we over spreken zijn voornamelijk dingen zoals kostmanagement. Hoe ga ik ervoor zorgen dat ik niet te veel ga betalen op het einde van de maand? Hoe ga ik ervoor zorgen dat ik niet te veel resources ga gebruiken die niet nodig zijn. Maar dat gaat ook over de subscriptions. Hoe ga ik mijn subscriptions gaan opverdelen? Hoe ga ik alles gaan organiseren binnen die groep? Identity. Hoe ga ik mensen toegang geven? Dat is een deel van security inderdaad. Nog een ander deel van security is van hoe ga ik ervoor zorgen dat we dat op een veilige manier kunnen doen? Moeten wij misschien compliant zijn aan een aantal ISO-normen? Zijn er zaken voor financiële instellingen? Zijn er bepaalde vormen die nodig zijn zodat we sneller kunnen accelereren? Dan spreek ik over het development, het deployment naar de cloud. Dus het automatiseren van de cloud. Komt veel bij kijken als ik het zo hoor. Er komt redelijk wat bij kijken. En ik hoor kost, dat is deze dagen zeker een belangrijke business facet. Absoluut. Zijn er dan echt dingen die fout kunnen gaan qua kost in de cloud? Het probleem bij de cloud is, zoals je in de intro al zei, is dat je zeer snel met de cloud kan beginnen. Een creditcard en je bent vertrokken. Maar waar mensen geen rekening mee houden, of bedrijven geen rekening mee houden, is dat je ook heel simpel en snel next kan klikken. Met als gevolg dat je bijvoorbeeld op een of andere exotische locatie je virtuele machines gaat deployen. Yes. Of je gaat de virtuele machines deployen met extreem veel cores en veel CPU, omdat dat nu een snelle was en dat leek een leuke. Klopt. Met dan de kosten van dien op het einde van de maand natuurlijk. Dan kan de CFO al eens een keer schrikken. Dan kan de CFO al eens een keer schrik krijgen en dat is niet goed voor... En je zei ook op een verkeerde locatie, compliance issues. Dus dat is natuurlijk wel de kracht van de cloud natuurlijk. Maar dat is de kracht van de cloud. We zitten globaal verspreid, zeker in Azure. Dus we hebben de mogelijkheid om overal eigenlijk te gaan ontwikkelen en opstarten. Maar je wil natuurlijk niet dat zomaar iedereen een virtual machine uitdraait in Zuid-Korea bijvoorbeeld. Nee, bijvoorbeeld. Dat is inderdaad een van die redenen waarom dat je dat wilt eigenlijk een beetje gaan managen via die governance, door middel van een aantal policies bijvoorbeeld op te stellen, waarbij je dan op voorhand gaat bepalen van ik wil niet dat mijn mensen of mijn developers of mijn ontwikkelaars inderdaad zo virtuele machines of resources gaan opspinnen in Zuidoost-Azië bijvoorbeeld. Dus, maar als ik het goed begrijp, dan zet je wel een soort van vangrails rond dat verhaal, maar je zorgt niet dat ze vleugellam zijn, dat ze een handige bond zijn. Absoluut. De bedoeling blijft nog altijd dat ze sneller kunnen ontwikkelen en sneller kunnen vooruitgaan. Die guardrails, die vangrails, die dienen er echt om op die autostrade te blijven. Er niet voor te zorgen dat je eigenlijk links en rechts kunt uitwijken en dat je echt wel die acceleratie kan maken, zodat je vooruit kunt in de cloud. Oké, top. Microsoft zou Microsoft niet zijn natuurlijk, moesten ze daar zelf niet een soort
framework of guidelines of whatever rondgebouwd hebben. Hebben ze dat in dit geval ook gedaan? Alles is zo'n beetje gebaseerd inderdaad op zo de well-architected framework, hè, de enterprise scale architecture ook wel. En die governance die haakt daar eigenlijk een beetje op in. Hè. Hoe gaan we die governance daarvoor opzetten? Dat alles gebeurt eigenlijk via de initiële landingzone. De landingzone, wat is de landingzone? De landingzone is de initiële start van waar dat je je applicaties of je virtuele machines of whatever gaat op inpikken. Bekijk een landingzone als bijvoorbeeld in een stad. De stad zorgt ervoor dat je elektriciteit en gas en water dat al voorhanden is, zodat je eigenlijk huizen kunt gaan bouwen. Elektriciteit, gas en water in dit geval zijn dan bijvoorbeeld netwerk, security en andere zaken. Dus je moet eigenlijk zorgen voor die basis-setup, zodat dat alles klaar staat, zodat je sneller kan inschakelen of inhaken in die cloud. En ook naar de toekomst toegericht natuurlijk. Hè. Dus dat je in de toekomst ook zeker van bent dat je altijd volgens dezelfde regels gaat kunnen zaken opzetten. Die consistentie is heel belangrijk. Juist. En je zorgt ervoor dat je geen te grote villa's of te grote flatgebouwen op je stad krijgt of dingen die gewoon niet aansluitbaar zijn op de riool. Voilà, inderdaad. Ja, dus Microsoft heeft een aantal frameworks, als ik het goed begrijp. Het well-architected framework. Je hebt ook het Cloud Adoption Framework, denk ik, dat daar zo wat rond hangt. Ja, wij hebben dat, in onze ervaring hebben we Microsoft nogal meer van die frameworks en die guidelines gezien. Ja. Is het soms niet wat te Amerikaans? Is dat in dit geval ook niet het geval? Dat denk ik nu niet echt. Elke organisatie of bedrijf wil wel op een bepaalde manier zich gaan presenteren in de cloud of wil kunnen schalen. Ja, initieel is het misschien een beetje Amerikaans ingericht, maar de principes blijven hetzelfde. Ja. Je moet op je kost letten, je moet op je subscripties letten, je moet op je security letten, je moet op je identity en access management letten, je moet op je automatisatie letten. Hoe dat je dat ook doet, dat hangt van bedrijf tot bedrijf af. Die basis moet er zijn en die regels moeten gesteld worden vanaf het begin. Ja. Ik hoor je nog spreken over automatisatie. Dat zit ook mee in die governance. Hoe werkt dat? Die governance, automatisatie, daar moeten we echt voor gaan zorgen dat we onze infrastructuur eigenlijk als een code gaan beschouwen. We gaan onze opzet of onze omgeving als een code beschouwen. En dan spreken we over die infrastructure as code. We willen eigenlijk op een consistente, éénzelfde manier voortdurend eigenlijk kunnen zaken opzetten in de cloud. We willen die human error proberen te vermijden. Op die manier dan haal je zo uit het next finish. Het next finish probleem eruit. Soms vergeten mensen iets aan te vinken of iets verkeerd aan te vinken, waardoor je dan inderdaad verkeerd zaken gaat opzetten. En dat doen we dan via die automatisatie, om dat eigenlijk op een gestructureerde manier telkens opnieuw te doen. We zien ook dat als je 2 keer hetzelfde moet doen, kan je het beter automatiseren. En dan ben je zeker. Oké, dus als we het kunnen samenvatten, cloud is nog steeds the way to go, maar je wil wel echt die vangrails rond die vangrails, die governance is zeer belangrijk. Hoe vroeger dat je ermee begint, hoe beter dat het eigenlijk is. Je wilt, na verloop van tijd is het zeer moeilijk om terug te draaien. Dus je wilt eigenlijk van in het begin zeker zijn dat die governance goed zit. Je moet ook rekening houden met het feit dat governance ook een continu evoluerende zaak is. Je interesses of de organisatie zelf verandert gedurende het hele traject. In verband met de ISO-normen bijvoorbeeld, die je ineens compliant voor moet zijn. Dus in dat geval, die governance, die regels, die moet je constant aanpassen. Dat is een constante evolutie. Dus echt een journey. Een journey. En ook rekening mee houden, dus de tooling is er in Azure, maar je moet ze correct gebruiken. En daar draait heel die governance rond. Oké, super interessant, Jörg. Heel erg bedankt voor een heel heldere uitleg. En dit was weer The Lighthouse.